Afgelopen weekend werd in Oosterblokker het eerste Open West-Fries dartkampioenschap georganiseerd. De opkomst was groot. Er doen er 128 doen er mee, waarvan dus ook heel veel nog mensen kijken. En volgend jaar zeggen we ook alvast van dat wordt groter, want er is zo'n groot succes. Het wordt alleen maar meer, laat ik het zo zeggen. Darters zijn er in alle soorten en maten. Dat klopt. Je hebt nu al, zie je vanaf jongs af aan, vanaf 15 jaar, maar ook de oudste die is nu ongeveer, geloof ik, 60 dat ik heb gezien. En dat zeg ik, 15 jaar is natuurlijk al heel jong, maar 60, ja, die komen echt allemaal voor de gezelligheid. En dat is er zeker te vinden. Het organiseren van een kampioenschap is een flinke klus. Wij hebben geen voorrondes. De voorronde is zeg maar de pool. In de pool maak je, ben je met z'n vieren en dan heb je winnaars- en verliezersronde. De eerste twee gaan naar de winnaarsronde, de laatste twee naar de verliezersronde. Als je dus goed gooit, dan ga je gewoon door en daarna heb je een knock-out systeem. Dus als je dan verliest, dan lig je er meteen uit. En uiteindelijk komt er een winnaar als het goed is. Zijn het echt allemaal amateurs of zijn er ook echt hele goede spelers bij? Er spelen hier ook nu op dit moment mensen die in het Nederlands team spelen. Ik heb ook al gehoord dat er mensen in de Super League spelen in Utrecht. De Super League, dat is een hoge divisie. Je ziet eigenlijk heel erg veel gemixt. Ook heel veel amateurs, maar ook heel veel goede darters. Dus de top 5, top 10 is eigenlijk al een beetje bekend? Aan de ene kant wel, maar met een knock-out systeem weet je het nooit. Want het kan zomaar eens verkeerd vallen en een verkeerde loting hebben. Dus je weet het nooit.